Meneer, Ja, wat is er aan de hand? het leed hier op slot. Dan krijg je de verzorging in de straat. Ik ben ook in de studio geweest met mijn zoon. En toen maak ik de opnames van met mijn saxofoon. Heel lang geleden, in de oude studio. In de oude... Ja. Daar is lang geleden. Speelt er nog altijd? Ja, heel als goed, er maar hij heeft gewoon geen werk. wel. Oh, Het gewerk is, Alsjeblieft ook Marie. is echt geslaagd met, echt met Tiant van het conservatorium. Klassiek. Toen heb ik een band leren kennen van, in Antwerpen. een big band of zo? Nee, gewoon in een popgroep. Sweet Coffee. Oké. Daar is er lang bij geweest. Hij heeft er met een poel Gent gestangen steeds. Hij is er met een Moskou geweest. Met die band? Jazeker. George Clooney kent ze, hè? Dat uit, De acteur? Ja, Ja. met de koffie. met de Nestle koffie. En de groep heet Sweet Coffee. Sweet Coffee. Ja. Moeten ze met naar Moskou. Mochten ze met naar Moskou. En daar heeft er voor George Clooney met zijn vrouw. Nee. Hebben gespeeld. Plus hij is bij Umberto Tan geweest. Simply Red met Guido. En hij speelt met... Daar heeft er de eerste cd's in gespeeld. Wie had er? Niels Schijvens. Niels? Schijvens. Stevens. Niels Schijvens. Ja, Daar woont in... Ja, Jo knikt. Ja? ik ken hem. Ik ken hem. Daar woont nu in Oh, Zoersel. spuiten gekregen daartussen. Alzheimer. Wie is dat? Oh, Ja, maar ja, ik weet niet wie dat mensen Zoegsel. wie dat heet. Weet ze, De dit Dit is is, in Alzheimer. België. Met de vuurnaam. tussen Antwerpen en Turnhout. Ja, joh. Dat is ook een Belgische vergeet vrouw. mij niet, hè? Ja, En waar zeker. heb je dit nou net van gekregen dan? Kun je zich voor opgeven? Op de site heb ik dat even opgegeven. En, Peter, vertel eens ja, dat telefoon. Echt wel. Wat? Mis ik een leuk verhaal nog? Ja. nou, ik kreeg gisteren een telefoon. Ja? En dat was immers de spaarje. Een spaarfirma. Ik zeg, mevrouw, spaarfirma? Mevrouw, luister, ik heb Alzheimer. Ik heb de telefoon van mijn vrouw in de handen. En, daar komt ze. Nou moet ik maken dat ik weg ben. Ja, dan was ik weg, ja. Oh, dat was het verhaal. Ik zag dat er Alzheimer uit. Dat is ook hoor. Daar wil die Maar- over de telefoon aan. Meneer Schijvens, daar mag u niet mee Niet spotten, meer hè? spotten, dat wil ik Nee, net nee, zeggen. Maar waar je net, het hem nog weer oud. De beentjes van Oh, Hildegard. Hildegard. Ah, die hadden we gezien en daardoor kwam dat ook. De beentjes van Hildegard. Hè, met, Kun je niet? wat Heb je die film niet gezien? Herman Oh, dat Vinkers, heb je ja. het gemist. De beentjes van... Oh, dat is Ja. die film van Herman Vinkers. Ja, juist. Ja, En die is vorige week weer op televisie geweest. Maar even, Ja. alle gekheid op een stokje. Dat, hè, want anders dan zou je het niet meedoen. Ja, Als je het geen goed initiatief vond. Dat is waar. Hè? Alzheimerfonds. Alzheimerfonds is, Ja, hij dat is... moet nog 1000 euro storten. Dat uit de morgen. Oh, dat uit de morgen. Morgen, Ja. Nou, morgen ga ik eerst naar een begrafenis. Oh ja, de overbuurman is gestorven. Mijn beste vriend Henk Maassen. Heb je wel in de krant Henk gestaan, Maassen, wat Stienstra. de Stienstra man eigenlijk. Die is gestorven. En daar woont hij. Die woont daar, heeft daar gewoond. Was echt een grote jongen met Henk Stienstra samen. Henk Maassen is ook voorzitter geweest van de commissarissen bij Rode JC. Hij heeft dus ook het Parkstadstadion volgebouwd met winkels, hè, via Ja, ja. banken. Dat was Henk. Henk was de financiële man. En Henk is vorige week donderdag gestorven. Toch geen Dus- corona, hè? Nee, geen corona, hij had een was auto-immuunziekte, hij was op. Dus een lang ziek bed. Een lang ziek bed, 2 jaar in leverij in het Schevenhof. In een verzorgingshuis, wat ze nu hier ook aan bouwen zijn. En ja, daar heb ik veel moeite met. Ziet je nog wel, heb je hem nog wel veel gezien? in die Ja, laatste want ik heb jaren? namelijk 10 jaar deze tuin bijgehouden. Vrijwilliger, hè. Want- Dus wat ze zien, wat wat is- geschoren is, dat heb ik dus allemaal gedaan. Oh, Met- dat is ook werk. dat is ook die werk, hecht die hè. door zo Dat prachtig- is niet werk. Ja, even. Ook met een collega. Oh, dat is echt ook een gepensioneerd. beroep. Nee. Ik ben kort ontslagen. Hier met die man bij een Philips de Remuin. En toen kwam die meneer op mijn paard en hij vroeg of ik hem wil helpen met tuintjes doen. De buxuswater geven. En toen heb ik... Dat was Henk Maassen. dat was Henk Maassen. Die ook aan in de tuindelarij hit.
dat heeft me gezondheid gemaakt eigenlijk. Ik ga je aan het hart. En hij kwam op mijn paard, dat is net of een laat uit de loterie geweest is. En hier ben ik gezond geworden in de tuin. Een paar morgens per week. Voor een goeie fles wien. Voor een goeie fles wien, nee, Klinkt alles. als een hè. goede ruil. Nu heb de kelder helemaal vol liggen. Dan komt er voor ze een keer een oor vandaan, Annie. Dat heb ze me nooit gezegd. Nee, dat weet ik. Maar dat helpt nou dus op. Dit is dat de eigenaar van dat nieuwe pand. Dat is nu een zorgcentrum aan het bouwen met 32 huizen. En ik geloof, En dan zult ze direct in het her kunnen gaan, dan heb ze weer vooral apart. ja. Er staat altijd die voor Maar- de buurden. Huurt dat nou bij jij? Dat Oké. is allemaal bij. Dat is eigen grondgebied. Eigen grondgebied. Maar had Henk dat zorghotel ook al in de... Nee, Nee. nee, Henk, dat hebben ze verkocht eigenlijk omdat Henk Krank niet meer was? krank was. Ja. Hij werd nooit in de kathedraal begraven. Met een paar mensen. Ik mocht ook heel gelukkig. En dan, ja. Ja, ik heb daar veel moeite met. Echt. Was eigenlijk in de baas en een vriend. Ja, maar dat is heel normaal hè, als een ja. goede vriend zich ontveld. Ja, ja, want ik help nu mijn vrouw, die woont ja nog zo lang. En die help ik nog met. Daar doe ik alles voor. En moet je iets zien dan hen? Kleiner Zie je, woorden. groter of kleiner, ja kleiner. Maar wel hoger. Hier zijn ze flats aan bouwen en dan krijg je een verdieping van. Hoe lang ziet je al toe in Merum? 72 jaar. Oké. Ja, dat is het. Je ziet hier geboren. Nou, ik word de 14e en de moest ik van de huisdokter moest mijn mam naar het ziekenhuis. En de rest wel. Maar toen ben ik er nou weer hier gekomen. Dus Remien geboren. bijna geboren, maar hartstikke getogen. Helemaal. Mijn vader zei vroeger, ik ben van Toer, van de GT. Ben ik opgegroeid. Ja, ja. Mijn vader zei altijd, jong, wat was toen moest doen? Toen moest ik in de rieke begin zoeken. Dus ik had een zondag op. Ik ben naar Merum gekomen en ik vond die. En, Dat is helemaal weggegaan. ik ben er maar weggegaan. En hoeveel, 52 jaar geleden. hoeveel borinnen had je al afgereden met de Zundap voordat je deze tegenkwam? Nou, niet wel. Niet veel. Nee, daar word je geen berennen. Geweldig. Nou, er wordt 1000 jaar herten. Een heel groot feest van 10 dagen. En dan komen de afro-disco-meiden, weet je, met die lange benen, hè, dansen. En dan komt heel Midden-Limburg hier. En dan komt er ook even kijken. Oh, dat... Als je ons vertelt, een jaar op een brommer. In 68. Dat was een goed Toen joh. ben ik het voller dat is geworden. toch- Dat was een enorm goed... die ja, ja. Dat was mijn mooi jaar, ja. Ja. Dus in het jaar dat ik geboren Ben- ben, ja. heb je Herten 1000 jaar Bestaan. bestaan. hechte 1000 jaar. Ja, Eier is remuun. Willen ze dat een remung weten? Dat, Nee. Ik denk het nee? niet. Nee. Ze hebben herten wel ingepalmd. Ik heb ooit Ja, zo gehuurd. heet het hè, met die grote jongens, hè, die Ja. palmen alles in. Hè. Ja. Ik heb ooit gehoord dat ik ben van Toer. En daar had ze die stiftdames en alles. Hè. Ja, ja. Dat riek volk. En als er misdadigers waren, dan werden die ergens naartoe gebracht. En dat was Remun eigenlijk. Daar is dat geboren. Zo is Remun ontstaan. Eigenlijk uit een gevangenis. Maar ja goed, dat hebben ze dan nooit gebruikt. Nee, is dat, Dat, is dat dat heb ik echt ooit gehoord. Ja, of dat was, dat, weet ik niet. volgens de overlevering. Ja, Ja, ja. volgens de sagers. Ja, merk ze het nog. Wat een We mogen geen torenveld. namen noemen, hè. Nee, We van mogen geen namen Nee, dat noemen. doen we maar niet zien. Nee, van die gevangenis hebben ze inmiddels een hotel gemaakt. Hè? Ja, weet ik, ook weet ik. dat, ja. Ook Ja. dat, ja. Ja. Hey, maar toch nog even terug naar 1000 jaar herten. Het jaar 1968. Ja. Ja. Dus word je echt op de Zundap toen heen? Ja, ja, daar was ik op eens En met wat was veel het? Ja, en dat was dat 10-daagse feest, zei je. Ja. En was het liefde op het eerste gezicht? Dat was chat om te... Ik kan je een foto laten zien wie die uitzag. hè. Nee, laat maar. Ja. Echt, wisten ze zien? Peter, als dat Ah, nu kom. Ik zal, dat moet Bas zien. Dat is wel... Dat is toch leuk, die foto. Heet het dus ja, gewoon ja, op zijn ja, telefoon ja, stond. dat- dat kan ik niet vergeten.
Hij ze de leuke lach toen ook al? Ja, ik zal het laten zien. Oh. Ja, die ze was alleen geen anders van kleur hoor. Oké. Ja? Ja, dat is waar. Bas, je moest een Maar toen schot- was het nog echt boerderij? Ja, Je wordt dus echt een boerendochter. ja. Ja. Nee! God me ja! Ja, waarom dacht ze dat ik met de zon op je kwam? Ja, toen wist ze dat Ja, niet toen meer. wist ze dat niet. Annie, hè? Ja. Annie, ja. Annie, was zich ook, zoet zich ook bij die afro's? Nee, maar jij wel andere benen ze nu. Goeiedag. Mooi hè? Ja. Laat eens kijken Peter, want die heb ik nog nooit gezien. Nee, dat ding ik er niet aan. Ja, dat zal ik niet. Dat is hier. Daar hebben we nog niet zoveel Ja, beurtjes vind je, voor. dat wil Ja, ik ik tonen zie. dan. Wat had ze voor zo'n Maar ik, Ja, En als dat wat wordt was, toen. Peter, Geweldig. wat was de tactiek? Wie hebben ze dansen. veurdig gewonnen? Dansen. En dus is hij niet erachteraan, was ze daarnaast. Dat is ze niet. Nou, Dat zeg ik nu. Nee, Ik heb al met dansen leren. niet. Ik heb al met dansen leren zeg ik je, kennen. nou, Was met ik echt niet zwemmen met in de zwemmen. Maas. En met Erika. zwemmen in de Maas wilt ze er vanaf. Nee, dat is gek. Grapje. Nee, het, Ja, ja. later nog wel een keer mee geweest zwemmen. Nee, die zwemt niet. Jawel. We zijn toch Oh, wel- ja, ja. Ja. Als ik zwem, zo wie ik dat kan lopen. Snap ze? Ja, ja. Ik heb zwemles gehad, maar ja. Dus altijd wel de vuur aan de grond kunnen. Juist. Ja. Vroeger moesten we verwerken hier op, van Hoezoet op het lijn. Ja. En dan was geen tijd om naar de zwemles te gaan en zo. Oh, dan kan ik me toch wel iets bij voorstellen. Dus toen werd ik bang. Ik heb al altijd met de maspaardjes moeten steken. Ah. Die anderen sleep- in die regie allemaal achteraan weg. Ging altijd in deze Ja, kant. ja. Ging ze nooit met de clubpet. Annie is dat altijd, dat hij net wat meer zit als dat stig hier is. Ja, nee, Bas, dat is nooit. Dat kan andersom ook wel eens. Nee. Dat is. Dat heeft de man nu op 10 minuten al gezien.